ja, dat is, nee, maar dat is wat ik me afvroeg, ja. Dat is wat ik me afvroeg van hou ik eigenlijk wel van Nederland? Ja, en in het kader daarvan zat ik even mijn, of ons, paspoort te bestuderen. In de hoop dat dat iets, ja, dat me iets zou vertellen over wie wij nou eigenlijk zijn. En wat mij meteen opviel waren toch, daar moet je altijd op letten, de kleine lettertjes. Hier in de kleine lettertjes staat dan je m'entendrai. Het is Frans. Het klinkt Brabants. Je m'entendrai, niet dan? Nee, het is Frans. Ja, dat vind ik al gek. Ik kan me niet voorstellen dat ze in Frankrijk op hun paspoort hebben staan. Het kan vriezen, het kan door. Ja, ik denk het niet. En het betekent ik zal handhaven. Ik denk, ja, als je dat zo belangrijk vindt, zou ik dat wel in mijn eigen taal op mijn paspoort zetten. Ik vraag, meeste mensen weten het niet. Ik vraag het op de eerste rij vaak. Mensen weten, Nederlanders spreken vrij aardig Engels, maar Frans niet of nauwelijks. Dat is gewoon zo. Ja, soixante-neuf. Dat is het standje dat ik mijn vriendin Beth en zij net niet bij mijn lul kan. Maar het zijn niet alleen maar de kleine lettertjes. Het is ook het plaatje. Hè? Het is ook een plaatje. Dit is ons logo. Hè? Dit is Nederland teruggebracht in één beeld. En wat is dat beeld dan? Dat beeld zijn twee leeuwen die op hun achterpoten staan. Knap. En met hun staart omhoog. Dus op het punt de boel onder te schijten. En die twee leeuwen, die hebben dan aan weerskanten hebben ze een schild vast. Het typisch Nederlands tafereel. En op dat schild staat dan ook weer een leeuw op zijn achterpoot. En die hebben ze dan in zijn ene poot, heeft hij dan een bos pijlen. He, maar er is geen boog, het is ook allemaal een beetje in de gauwigheid bij elkaar gaan gist. En in zijn andere poot hebben ze dan een zwaard gedouwd. Terwijl ik denk, ja, dat moet je bij een leeuw nou juist niet doen. Dat is juist het gave van leeuw zijn. Dat is juist dat die wapens er standaard op zitten. Daar moet je geen zwaard in doen. Dat slaat nergens op. Dat is zoiets als een kameleon in een camouflagepark. Dat slaat nergens op. Dat is een kangoeroe op een skippiebal. Dat is een vis met zwembandjes. Dat zit alleen maar in de weg. Sowieso, waarom leeuwen? Dit is Nederland, hier leven helemaal geen leeuwen, man. Leeuwen die wonen in Afrika, ja. Laten ze daar op paspoort gaan staan. wij zijn een koud kikkerlandje, dat zou kloppen. Twee kikkers op ons paspoort, die staan te verkleumen. Met daaronder de tekst, doe even normaal.